9 en 10 november is er in Lommel voor de allereerste keer Lommel Proms. Daarvoor zijn de repetities bij orkest De Nieuwe Harmonie volop aan de gang. Lommel Proms is eigenlijk een muzikale avond voor en door Lommels talent. Waarop dus in twee helften wordt opgetreden onder begeleiding van ons harmonieorkest en een combo, dus een basgitaar, een gitaar en een piano. En daar komen dus verschillende Lommelse artiesten en andere artiesten optreden. In Nederland zijn er heel veel muziekverenigingen die dergelijke concerten organiseren. En ik heb dat in Mierlo ook gedaan, een vijftal keren inmiddels. En ik dacht van misschien ook een keer leuk om in Lommel, een grote stad eigenlijk, om het hier ook een keer te doen. Een van de solisten is de pas 12-jarige Paulien. Ik heb Rolling in the Deep gekozen, omdat ja, vroeger mijn eerste nummer was dat, Rolling in the Deep. En ja, ik vind dat dat wel iets heeft. Ja. Ik vind dat een mooi nummer ook, omdat dat Adele, ja, dat is echt zo iemand, die heeft echt zo'n borstkas en die kan echt zo heel luid en mooi zingen. Ja, ik vind dat dat wel iets heeft. Moeite om te komen kijken naar de Lommelproms, omdat het georganiseerd wordt door Lommelaars, allemaal solisten van Lommel die komen meedoen. En het is ook echt voor de bedoeling dat het voor het Lommelse publiek is. En ja, ik denk dat iedereen wel iemand gaat herkennen van de solisten die gaat meespelen. Dus ja, er zitten maar heel veel mensen met wie we samenwerken, dus dat gaat zeker leuk worden.